Oh nee, Jupke. Ja, wat dacht je van C40? Ouch! Bakjes! Bakjes! En ook verkracht vanwege Niet zo ver weggelopen misschien. Oh, loopt hij weg. Die kan ze niet. Vorige week deze voor het eerst goed. Ja, op rechts. Ja. Dat was heel knap. Ook dat hij het zelf durfde trouwens. Zo beetje.